Yana Yu is keepster. Yana Yu en Tomke zitten in een roente. Wat wil je hem laten worden? Vreegt juf Klaske. Brandwacht maar juf, roept Tomke. En wat was jou worden, Yana Yu? Ik word voetbalkeepster, zei Yana Yu. Dat kan het, zei Simon. Famkes kunnen geen keeper worden. Jawel ja, Famkes voetbalje ook, vertelt juf. Ze worden ook kampioen, krekt als man. Dan moet ze wel een protte oefenen, zei Tomke. Ineens kreeg juf een idee. Ze neemt de band mee naar bûten toe. Ze haalt 2 oranje pilonnen uit het hok en zet ze een eindje uit het kwadel. Ze leidt ook een grote bal klaar. Kom maar Yana Yu, zei juf, daar bist de keepster Joet. En de oren ben mij een bar op doels koppen. Wij gaan net een penaltystip, roept Tomke. Juf docht een paar grote stappen. Ze maakt met kriet een stip in het gas. Waarmee je zitten, Yana Yu? Yana Yu kiest Tomke uit. Tomke neemt een aanloop. Hij zocht naar de keepster. En dan knalt er de bal tussen de pilonnen. Yana Yu ploft boppen op de bal. Allebei maar een paar keer op Yana Yu zitten. Juf Klaske maar ook een keer, roept Yana Yu. Dat kan het, lacht juf. Ik ga eigen hakken om en ik geef voetbals gewoon. Ha, juf dwart net, zei Tomke. Doe dan maar, zucht juf. Ze neemt een aanloop op haar eigen hakken. En shit. De bal gaat 4 naast het doel. Ien koeg vlucht uit, rjocht op de keepster toe. Yana Yu springt omheen en griept de skoeg uit de lucht. De ben binnen slop van het leidje. En wat zei juf Klaske? Yana Yu, du bist een geweldige keepster. Applaus voor Yana Yu.